Okay. 102.3.9. Jadi, En die PE, en die kaap laat allemaal zomaar kwaad voor die ouders van die PE. Hoe ze die? Hoe ze die? dat is lekker hier, hè? Nou, wee, Jongens, dat is lang klaar op de couch geweest, hè? oh, wee, ja, be veel couch. Dirty couch. Welcome to the Dirty Couch. It's your boy, Dr. Tolly. Angelo Brices. That's how we do it. Oké, vandaag is een beetje praat van wat trend. Ja, En train. ze weet wat trend. Jij weet wat trend nou, die ding. Wat trend nou is Plaasenaar en Junior King en Methuselah en Fatih die De Goat, Fatih de Goat, ja. Wat is zijn zijn naam? Wat op die Hikse Bissem geweest? Samantha. En allemaal. Ik zie al het geleerd daarvan. Al het gedecide, ik ga met Pico, ik ga niet aan mensen op PV, because die is boring en hulle fok mijn geld. Zien ze? So, hij is hetzelfde ding met Junior. Junior moet beginnen denken, hij raakt nou een mal mee, because hij zou nou zoals een auntie wat chank, mij bekleed. Moenie brother, ze maakt geld. Los al uit, ja. Ja, hoe mensen PV? En plastens, als het ook zo dat als Jayabu is dat allemaal gaan dan bij jou. Go gun me, lekker voor ja, allemaal go gun me. Dan kom je nou gun, laat me, wil me frekken. En ik is die beste nou, of ik is die kwaaiste nou, ik sta niet lekkerste uit. Zien ze, ik drip die lekkerste kleren, zien ze. Hoe ze die? Zag gezien hoe ze daar, hoe ze die. Blime gang, baby, city op je meer post doen het van PE. Hoe ze die, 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 hoe ze die. Ja, alleen nee is van die kapen, squad van die fucking PE. Hoe ze die? Nou, wat is kap? Exactly. Kap, jullie kan niet kwaad zien. Zien ze, jullie beginnen het leuk soos doose, because, kijk, PE was stil toe, jullie die rammetjie van die uitknikkers, dus jullie maar zo die mijn ouwens, Kaapse ouwens, is net hip-hop. Soos hy Afrikaans hip-hop. om jou af te goed. Soos hy een brand sy song gesê het, nobody sê wat is het, like, Nobody Pie said het geslaap, die kaap het gepak, en maar nou is hulle hier. Daai wat hy gesê het. Kroon, jy kan maar zijn. Alle rippers met grote respect. Die baai het geslaap, die kaap het geëk. Hele tijd is clown, dus moe gevrit. Ons het pie, terug op je mee. You know? Hij zegt om te zeggen, like, maar ook voor ons een beetje kans om in de limelight te is. Zien ze? Zo als hij in de limelight is in like, giga, wow, ja, nee, je moet het trolley hier bij. Oké, los hij. Ja, maar. As die kaap, hoe is die? Die beers loopt met de klompie, troois en die pad. Hoe is die? Ons kan nou niet uitstoppen. Ja. Ons is live, ons doen alles live. Maar nou, giga, toen zal hij nog kwaad. Toen skaap nou kwaad omdat Pie een beetje shine krijgt. Yo, jullie moeten lekker voelen. Dat is nog steeds ons mensen, ja. Afrikaans. Het is nog steeds, like, hoe kwaad zijn jullie geweest als jullie ook? Zie je daar kwaad, Zulu Natal, rap Afrikaans. O tabu gooi nog uit. Hij gooi er. Ja, hoe zit die? O tala. Hier, Of hy toe oranje toe kom. Ja. Jy jay. ja, lekker boertjie wat dan dan jullie just, ja, nou ja, kaap jullie maar rechtko. Dat is fucking haters. Maar kyk jy, Wie is die Plaasnaar. Plaas. Nee, hy sê uit nie. As maar nie die game. As die game, As die game. Verstaan jy? Of niemand wat van Plaasnaar verstaan. Die Plaasnaar was heeltyd nie relevant vir 'n lekker lang tyd nou nie. Toe was hy gefrek, toe sy Plaasnaar TV en alles was dood. Wat niemand het nood gevat het, because Plaasnaar maak nie kyk wat mense laat kyk wat doen Plaasnaar. En my content vir geld, soos meer vir international audiences. Ja, en toe begin hy like amper so boring raak en jy wil nie vir hom kykie because hy maak nou fake skits. But nou toe kry hy mos nou iets toe, hy sien nou Junior dis hom. Sien sy vir iets wat hy gesê het, sien sy iets wat hy gestook het. Sien sy niemand hulle vergeet. Hy het ook 'n bietjie gestook. Toe hy iets gesê het en toe Junior nou Junior King hulle nou iets vir hom sê, sy poes sê en toe sien hy mos met sy eerste ding wat hy vir hulle poes sê, toe raak het like toe raak hy weer relevant. So julle kan nie vir plaas daar ook bly maar omdat hy die koeie nou melkie. Yep. Sien jy wat hy gaan nie stop nie. Die game is 'n game. Ja, as die game. Hy gaan nie stop nie, hy gaan hy koeie melk. Sien jy so vir veel geld het hy koeie kan kry sien dit hy koeie droog is. Maar nou Junior gee nou vir jou advice. Hou net jou mond. Ignore die neies om jou. Loop aan, maak lekker iets, maak lekker songs as julle nou maak. Maar song wat ons almal dan selfs 'n minute pay nie.
maar wie sê wat? Ons het die baai terug op die map en ek weet hulle vat. Maar wie sê wat? Ek het amper my drome verloor en toe hou ek het vast. Maar wie sê wat? Kijk net aan, my kalk sal sê ek weer gooi dit op plan. Ja, ik kan niet lang dus uit. Kapo nooit, kapo nooit. Nee, helemaal dat is Ja. Zien ze, maak lekker songs, die lekker samen, lekker wintersongs. Wintersongs is lange songs. Hey, en ik kon je met je kunnen. Ja, zo kan ik zo zeggen. Nee, maar doe ze niet. Nee. Kijk, maar wat plaats naar kwaai doen in de game is, dus hij het nou een snippet ook gereleased van clowning. I had business like Job in the Bible. I'm so suicidal. Come fetch your golden ticket. It's your idol's the idol. I'm divine on the vinyl. John Wick met een nijmel. I go dumb, I go uit, I go Optimus Primal. My alter ego was wat jy sê rondom my. Of miskien ek schizo. Hulle try my onderkry. En dat is voor mij Clown King, ja. En dat is voor mij weer zijn music recognized. En hij kan rap, ja. Zien zij. Maar het is een kwaai instrument voor plaats naar om zo goed is, like mensen lees oorreed op het dier beef. Zien zij. Ja, because no, nog een zin, like, I kan nou beetje op iemand zijn nerves week. En als zij op iemand zijn nerves, especially op zo'n bullies bij school, als hij op iemand zijn nerves kan week, dan gaan hij te komen met je net te fok. Maar als hij ziet, hij fok met die en die loopt net aan en denkt, ah, je poes toe, man. Het is een dom aap. Zien ze, die loopt niet in deze plaats aap. Maar hij is een slim aap. Ja, hij is een slim plaats aap. Zien ze, toen, maar Junior King val voor hij kijkt, zien ze, hij is dom. Ja. Kijk, op een dansen is hij zeker lang al in die dingen, maar die ritme is niet meer different. Hij moet ook nog leren, zien ze. Ja, die jong, zien ze, zo. Niet van muzikaal eigenlijk. So, wat ik voor Junior King wil zeggen is like, ignore die haters. Wij zoeken het daar. Heel akkoord als iemand je pussy of iemand zegt, hey, je maat pussy. Als je iets meer kwaad raakt, is er voor. Ignore het. Als jij niet in je hart zei je niet, move on. Blijf niet stil in de avond. Ik ga niet van je leidjes het doorzien. Maak niet hij lekker iets in. Maak een frik met succes. Succes, ja. Kill them with success and bury them with a smile. Yo, you're nice. I fucking like that. Ik ga houden van mezelf. Dat wil. Ik is maar de sigaar. Puro sigaar. Ik ben je naast bij. Waar ze promotie bij bij is dat. Or nog een mensen wat we oorlog sponsoren door zo'n beschop. Ja, oorsponsor sa iya kubo sa iya drinks. Ja, la beter. Ja, hoe lang ja, check. Maar wat uit het uitkomt, is kwaai songs. Die hele uit beefs uit. Maar na nou kom andere mensen ook zo begin op jam. Ik ken niet erg wel hulle niet, maar anyways. Die no name lekkertjes. De namen lekkertjes heb ik nooit te kopen. Dat we dingen gaan doen, toen maken die no name lekkertjes ook bakken. Die no name lekkertjes is een probleem is alleen is. Listen properly. Hij kijk wat is the next good thing in doen het. Moet niet hij doen niet. Hij. En één soortje muziek heel te tijd buiten. Iemand gaat het zien, iemand gaat het beginnen like. Ik had dus hij Mad Max in Mastermind. Ik luister de muziek. Mastermind, ze weten wie doen het beter. En als ik praat van shout out voor jullie neiers. Maar hoe van hulle kak. Zien ze, I'm listening to this shit now. Mad Max en Mastermind gaan kijken hulle kak op YouTube. Hulle tweetjes is kwaai. Mad Max is ons boondokkel eenetje. Ja, klintje ja. Pantje. Naak blijf ook kak in jou ma. Ze weet met hoe ze klaar gespraat. Wat ik kan doen is nice. Zo ik mijn 4 bezat. Is met de kidline. Ze kan maar. Ze kakken van nodig. En iets wat hij repa zal je ma zijn bak zetten. Ze kan met kak. Die mali kau. Saya weet. Hij zal op het dak landen, op het dak. Hey! My God. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Fuck, kijk. Hij klaar. Lekker songs. Nou, zien ze nou die hoe ze met die rappertjes wat buiten kan staan en kijk wat alles aanhangt. Moet niet meer buiten kan staan en kijken. Maak moves. Maak moves, ja. Jouw internet, jouw TikTok, jouw Facebook.
is gevaarlijk. Gebruik het. Post elke dag. Sit Post clips het. daar buiten. Post het. Al is het één clipje wat zij net in de studio zit met een boek en iets schrijven. Post het. Hij wat die mensen wil zien. Mensen wil zien jou come up. Tot waar je komt. Tot waar je nou die mijn oude raakt. En weet je waar dingen gaan veranderen voor rappers? MUG of MGU. Hij zou niet een musical company het, maar ze hebben music van TikTok afgehaald, man. Oh. Kan jij onthouden? In een tijd het baie van die rappers music beginnen release, want ons kan nou nog niet zekere sounds kunnen gebruiken. Toen beginnen gebruiken ons Afrikaanse music. En dat is waar ik denk Afrikaanse rap ook een beetje hupscoop gekregen heeft. En allemaal wil nou luisteren. Ja, als ik dit kijk voor de laatste 2 jaar. Het is alleen kwaai mensen wat daar buiten is, wat ik gediscovered door TikTok music luisteren of op reels of op shorts. Maar die mensen posten hulle goed uit. Maar wat ook nou veel wil zeggen is like, so posten hulle goed, want mensen hulle kan zien en ze kan weten wie hulle is en hulle is buiten. En moenie beef so serious vat nie. Because as music, jou beef, die music, iemand sien hulle kry een van jou fans hier kry of jou fan doen iets stupid, die een van die ander artists is laat sien kry of gerop te word, hy's domkak, sien jy? Domkak, ja. Die moenie inval in hy gat van oh, dis kwaai as ek 'n gangster rapper is of something. Is kak. Sien jy? En as jy 'n goeie ding nie. Sien jy, music is hier om te entertain en om fun te hê. Dit is net entertainment. Hy mense moet dit so serieus vat nie. Van jou boy Tolly, Angelo Brisis, As duiselig, is en koekies. boom baby!